Ik is Zain Ali van Mitchellsplein, nu Tafelsig, Vierkantweg. En ik is hier bij AMU, dat is mijn diensten wat ik aflever bij AMU Funeral. So, ik kan voor u verder door die toevat, hopelijk met mijn opzettings, wat ik mijn kleins laat beter laat voelen. Kom, het is baie lelijk om voor hulle te zien bij een funeral waar het niet zo mooi is. Ik is maar één wat daarna kijkt. En mijn naam is Zain Ali weer eens. Om eerlijk samen met u te praten, ik heb daar voor 25, 30, als ik kijk naar meer dan 30 funerals attend en zoveel met kleinste heb. Ja, om te zeggen, voor u is een beetje hectisch en bezig, zo kan ik zeggen. Zaterdag is een dag wat baie kort is en mensen verlangen het beste uit jou vermoeidheid en om alles op te zetten, tent, carpets, extensions, stoelen, water en hoe je met die dropping device en je zit om die kust te laten zakken, is een beetje baie. Maar ik doe het in less than an hour en ja, een klein wat ik zoveel kon doen met het. Was baie dankbaar voor die ding wat ik kon doen en die eerlijkheid van mij en mijn support van mijn company. Is alles baie opgemaakt en